Er is geen grens aan de liefde van Jezus. Zijn grensbewijzen houden nooit op. Woord voor de maand november. De Heere moge uw harten richten op de liefde van God en op de volharding van Christus. 2 Thessalonicenzen 3 vers 5. De Heere moge uw harten richten op de liefde van God en op de volharding van Christus. 2 Thessalonicenzen 3 vers 5. En het dagwoord van maandag 1 november. Uit Jesaja 9 vers 2. Zij zullen blij zijn voor uw aangezicht, zoals men zich verblijdt met de oogst. Zij zullen blij zijn voor uw aangezicht, zoals men zich verblijdt met de oogst. Jesaja 9 vers 2. En het leerwoord uit Johannes 16 vers 24. Vraag en je zult ontvangen, dan zal je vreugde volmaakt zijn. Vraag en je zult ontvangen, dan zal je vreugde volmaakt zijn. Johannes 16, vers 24. Hemelse Vader, wij willen in de morgen uw liefde horen, omdat wij onze vertrouwen in u stellen. Heer, wijs ons de weg die we moeten gaan. Ons ziel verlangt naar u. En Vader, niet omdat wij zo geweldig zijn, Heer, maar omdat wij ons hart te mogen richten naar uw liefde, omdat de Heer Jezus Christus, die u gezonden heeft, ons deze liefde heeft bewezen aan het kruis op Golgotha. En zoals het staat in Johannes 3 vers 16, al zo lief heeft u de wereld gehad, dat u uw enige geboren Zoon gezonden hebt, opdat een ieder die in hem gelooft niet verloren gaat, doch eeuwig leven hebben. Mogen wij niet dankbaar zijn, Heer. Mogen wij u niet prijzen, loven en aanbidden. We knielen neer voor uw troon van genade, om uw hulde te brengen. Ja, Vader, daarom zijn wij blij voor uw aangezicht. We verblijden ons, net als met de oogst. Net als alles wat zo voor de wind gaat voor ons. Ja, Heer, vandaag willen we alleen maar lof brengen. Ja, Heer. Wij vragen en we ontvangen. Ja, dat geeft ons vreugde. En we ontvangen van u. Daar willen we u voor danken. We loven en prijzen uw nooit volprezen naam. U die ons eerst heeft liefgehad. U die ons heeft uitgezocht. U bekleedt ons met die liefde. Met uw trouw. Met uw barmhartigheid. Met uw geest die steeds met ons gaat. Wilt u ons deze week weer ontvangen met die liefde van u? Ons koesteren in uw machtige armen, o Vader, zoals u de hele wereld in uw hand houdt. U houdt ons vast. Mogen we daaraan vasthouden, o Heer, en blijven in uw liefde. Mogen we bescheiden zijn. Mogen we zachtmoedig en geduldig zijn. En elkaar, wat er ook gebeurt, verdragen. Uit liefde mogen we vandaag met die liefde van u vervuld worden, terwijl u ons doorstroomt met uw geest, met uw licht, als wij anderen aanraken, wat ze ook hebben, o Vader, waarvoor ze ook staan, ook wij bieden ons helemaal aan u. We geven u ons hart, we geven u ons ziel en ons verstand, ook onze agenda, alle plannen. Geef we aan u. U die bent de Almachtige, de grootste verlosser die we ons ooit kunnen bedenken. En daar willen wij u voor danken. In de naam van Koning Jezus. Amen, ja, amen.
Ja, er is geen grens aan de liefde van Jezus. Zijn groot is uw trouw, o Heer.